Giels Advocaten is een advocatenkantoor dat in 2000 door eigenlijk een fusie ontstaan is van Bartels en Detma Advocaten en Giels Advocaten. Bartels en Detma Advocaten oorspronkelijk Drachten en Surhuisterveen en Giels Advocaten is vanuit Leek via Buitenpost ook naar Drachten gekomen. We zijn ongeveer het derde kantoor van Friesland. Met 3 vestigingen in Buitenpost, Drachten en Sneek. Dus we strijken Friesland denk ik het beste van alle advocatenkantoren die hier in de regio gevestigd zijn. Nou, je merkt dat het secretariaat onderling gewoon Fries spreekt. Uiteraard is men tweetalig hier. Maar ja, natuurlijk communicatie vindt plaats in het Fries. En zoek je er iemand bij om het secretariaat te versterken of je advocatenclub te versterken, is het toch wel handig dat de communicatie wat makkelijker gaat. En dat gaat gewoon het beste als iemand gewoon in ieder geval passief het Fries beheerst en liefst ook actief. En voor de advocaten is het met name belangrijk omdat je probeert natuurlijk een vertrouwensrelatie met je cliënt op te bouwen. En daarbij is het gewoon van belang dat je elkaar goed kan verstaan. En dat iemand geen blokkering voelt om zijn gevoelens en zijn gedachten uit te drukken. En dat is gewoon het beste als hij dat in zijn memmertaal kan doen. Bij de sollicitaties vragen we het altijd naar bij sollicitanten. Lagere personeel vinden we sowieso dat heel erg belangrijk. Het secretariaat moet gewoon het Fries in ieder geval passief beheersen en liefst ook actief. Ja, soms loop je wel eens tegen een omstandigheid aan dat het is moeilijk personeel te vinden. En ja, dan moet je als een keer genoeg nemen met iemand die dat niet beheerst. Maar ja, dat is dan een noodgreep, zeg maar. Maar in onze advertentie staat ook dat passieve en actieve beheersing van het Fries echt een pre is. Het Fries speelt ook echt een rol onderling tussen de secretariaten. Die communiceren over het algemeen in het Fries met elkaar. Ook aan de lunchtafel, waar de andere advocaten ook gewoon bij zitten. Ook degenen die geen Fries spreken. Als je die passief beheerst, dan leer je dat in de loop der jaren leren. Net zoals ik dat uit. Bij de sollicitaties van met name de secretaresses is het altijd de vraag die gesteld wordt: spreek je Fries? Versta je het op zijn minst? En daar worden mensen ook op geselecteerd. Dus als het gaat tussen 2 gelijkwaardige kandidaten, dus voor zover je dat gewoon goed aangeeft, of de ene Fries beheerst en de ander niet, dan zal de voorkeur waarschijnlijk uitgaan naar degene die het Fries beheerst.